We zullen van de middag merken dat overal die bewolking toeneemt. En dat we daar gewoon een meer en meer beroende lucht krijgen. En dat geldt dan voor de hele provincie. Maar letter van de middag en aan het begin van juni alles even wat ruim. Dat is dan wat lichter ruim. Daarna komt nog een gebied met wat meer ruim. En dat kan toch nog zo'n hele 1 mm opleveren en benieuwd dan. En dus vannacht ik uit een trog wat wie het waar. Vierders van de middag, de temperaturen. Nou, ik denk dat we uitkomen om bij de 9 of de 10 graden heen. En de wind is nog altijd matig en vrij krachtig. Kust- en watergebied krachtig, viel ik wat wetterkoud aan. En dan vannacht, de wind bekomt wat, matig en vrij krachtig. En die wind komt vannacht uit het zuidwesten bij. De temperaturen de komende nacht, maar die bewolking en uit een trog wat ruim, binnen heeg voor deze tijd van het hier, zo'n 6 of zo'n graden. Morgen is nog bewolking en een beetje ruim, maar morgen ik wat zinnen.